Cognitief gedragstherapeuten of CGT'ers en cognitief gedragswerkers of CGW'ers behandelen vaak dezelfde cliënt, maar werken lang niet altijd samen. Maar deze samenwerking is een grote meerwaarde bij de behandeling van mensen met ernstige psychiatrische aandoeningen, vaak afgekort als EPA. Ja, Hanneke, ik heb nu Anna een paar keer gezien en ik denk dat ik weet wat haar angstig maakt. Ze hoort onder andere een stem van haar broer. Ook ze verplaatsen die dingen in haar huis. Ik ben aan het kijken van, wat kunnen we verder voor haar betekenen? En daar wil ik even met jou over sparren. Ja, nou ja, als ik de klacht zo hoor, dan denk ik dat het goed is om CGT bij psychose in te zetten. En dan denk ik dat het goed is om te starten met de taartpunttechniek. En dat we daarna even verder kijken van hoe gaan we het doen. Ja, dat lijkt me een goeie. Dat kan ik uitleggen. De CGT'er en de CGW'er werken beide aan dezelfde problematiek. De CGT'er meestal in de behandelkamer en de CGW'er meestal in de dagelijkse praktijk. Het is vaak nuttig om de krachten te bundelen en samen één cliënt te behandelen. Ja, als CGT'er heb ik in dit gesprek vooral de aandacht gegeven aan de probleemformulering en de vertaling maken naar het concrete behandelplan. De volgende stap is dan dat we in de triade, dus met de cliënt, CGW'er en CGT'er samen gaan kijken, wie gaat nou concreet waarvoor ingezet worden. En in het geval van Anna hebben we eigenlijk afgesproken dat ik me vooral ga focussen op cognitieve technieken om haar gevaarsovertuigingen te onderzoeken. En dat Bianca als CGW'er aan de slag gaat met gedragsactivering, exposure en gedragsexperimenten. Als CGW'er ben ik meer een doener dan de CGT'er. Meestal is het zo dat we veel afstemmomenten hebben om met elkaar te kijken van, hoe kunnen we de patiënt nou zo goed mogelijk behandelen? Bijvoorbeeld zoals bij Anna, het voorbereiden van een gedragsexperiment. Hey, het gaat de goede kant op met Anna. Ik ben met de taartpunttechniek met haar aan de slag geweest. Nou ja, en die angstige verwachting is echt een stuk minder sterk geworden. Ze belde mij vorige week en ze zei, ik ben nog steeds wel zo angstig dat ik toch niet de deur uit durf. Dus die angstige verwachting is toch nog wel erg sterk. Misschien moeten we toch maar het gedragsexperiment bij haar in gaan zetten. Zodat we daar wat beweging in kunnen krijgen. En welke verwachting zou je met haar dan willen onderzoeken? Nou, dat als ze uit huis is, dat er iemand in haar huis komt om dingen te verplaatsen. Lijkt me een goed idee. Zullen we dat formulier van het gedragsexperiment samen even doorlopen? Dan kan jij het, als je bij haar langs bent, meenemen. Bij dit soort overtuigingen is het altijd fijn om te kunnen overleggen met een CGT'er. De CGT'er kent mijn cliënt vanuit een andere context. Zo kunnen we samen de behandelinsteek bedenken. Nou, voor mij als CGT'er is het fijn dat er op deze manier veel meer geoefend kan worden. Waardoor de behandeltechnieken die we ingezet hebben veel beter gaan beklijven, veel beter gaan werken. Ik help mijn cliënten om hun oefeningen beter te doen. Zo kwamen we dus achter dat Anna het huis niet uit durfde. En daarnaast krijg ik door de inzet van de CGW ook veel meer zicht op hoe het nou in het dagelijks leven van de cliënt gaat. Het dagelijks functioneren en ook de vaardigheden van de cliënt. En die informatie die kan ik dan weer in de behandelkamer gebruiken, waardoor mijn behandeling ook weer effectiever wordt. Fijn dat we weer even samen zijn, want weer een volgende stap met Anna bereikt. Het is zo leuk. Haar gedragsexperiment die heeft haar echt veel opgeleverd. Haar verwachting dat er iemand in haar huis zou komen als ze er niet zou zijn. Nou, dat is niet uitgekomen. Hey, wat super. Ik had een half jaar geleden echt niet gedacht dat we al zover zouden zijn met haar nu. Zullen we kijken hoe we het vast kunnen houden met haar, zodat ze toch nog wat meer stappen kan zetten? En misschien is er nog een idee om nog wat meer van die gedragsexperimenten in te gaan zetten. Ja, dat lijkt mij ook een goed idee. Dan beklijft het bij Anna ook beter. De behandeling van Anna kwam in eerste instantie heel moeilijk op gang. Maar sinds de CGW'er en ik zijn gaan samenwerken, hebben we veel stappen kunnen zetten. En juist door die combinatie van de gedragsexperimenten met de CGW'er en de gesprekken bij mij, is de behandeling een stuk effectiever geworden. Doordat de CGW'er in een vroeg stadium direct thuis al contact met Anna had, konden we snel met de angstklachten aan de slag. En ik denk zonder de samenwerking had de behandeling van Anna waarschijnlijk een stuk langer geduurd. De casus van Anna laat zien dat de samenwerking voor alle partijen goed is. De CGW'er voelt zich vaardiger, de CGT'er krijgt meer informatie en Anna krijgt een effectievere behandeling. Wil je meer weten over de samenwerking tussen CGT'ers en CGW'ers? Kijk op www.vgct.nl.